wafels, oftewel Limburgse wafels. Gemaakt volgens oma's recept en met bakkersammoniak. Ik ga je vandaag laten zien hoe jij ze zelf kunt maken. Dit heb je ervoor nodig. 125 gram roomboter, 125 gram margarine, 250 gram suiker, 3 eitjes, 5 gram bakkersammoniak, 375 gram patentbloem en een snufje zout. We beginnen met het maken van het beslag. Margarine, die doen we meteen in de kom. Roomboter voor de ouderwetse smaak en suiker hebben we daarvoor nodig. We gaan hem zalvig roeren en luchtig draaien. 3 minuutjes ongeveer. En het derde ei. 3 eitjes. Dan gaan we nu de droge ingrediënten erbij doen. De bloem. En dit is mijn geheime ingrediënt. Namelijk bakkersammoniak. Want wil jij luchtige, maar vooral knapperige harde wafels, dan moet je echte ammoniak gebruiken. En tot slot nog een klein snufje zout. Dat gaan we zeven en dan gaan we de machine weer aanzetten. Even tot 10 tellen en dan is het klaar. 10. Voor de volgende stap hebben we een spuitzak nodig. Dat is een goede gevulde zak. Wafelijzer die is al goed warm en we gaan hem voordat we hem gebruiken eerst eventjes invetten met bakspray. Dit is de spuitzak met beslag. Hier knip ik even een gaatje in. In de spuitzak kun je het beslag mooi gelijkmatig verdelen. 6 minuutjes bakken en dan kunnen we de volgende erin. Ammoniak is niet zo heel gezond. Dit is een ideaal bakgereedschap. 2 pilletjes eraan en dan kun je de wafels makkelijk mee eruit wippen. Dus boah, jongens! En meteen weer een nieuwe portie. Dit zijn ze, de Limburgse wafels, gemaakt met bakkersammoniak. Ik ben benieuwd wat sticht daarvan baks.